In de boerderij, achter mij, woont Dorinde. Dorinde is een vrolijk meisje dat heel graag danst. Net als haar vriendinnetjes. Maar die hebben les gehad. Dorinde niet. Kijk met me mee wat er gebeurt en hoe meneer Pauw er op wonderlijke wijze voor zorgt dat alles goed komt. Ergens aan de bosrand, bij een heel klein dorpje, kun je elke dag drie meisjes zien dansen. Het zijn Floor, Merel en Lisanne, de vriendinnetjes van Dorinde. Dorinde wil ook graag dansen, want blije meisjes dansen graag. Maar Dorinde kan niet zo mooi dansen als haar vriendinnetjes. En daarom mag ze niet meedoen. Dorinde is teleurgesteld. Maar gelukkig woont ze bij een heel mooi bos, waar je ook gewoon kunt wandelen. Koeien dansen vooral in hun koeienkop en dan maakt het niet uit wat anderen daarvan vinden. Dorinde houdt van koeien. Haar vader houdt ook koeien. Zouden er nog meer dieren te vinden zijn in het bos? Zouden er ook dieren zijn die kunnen dansen? Natuurlijk, Dorinde hoort een pauw. Deze pauw danst zijn hele leven al. Zo moeilijk is dat eigenlijk niet. Dorinde doet de stappen van de pauw gewoon na. Ze past goed op dat ze meneer Pauw niet laat schrikken. Maar als ze te dichtbij komt, vlucht hij in een boom. Terwijl Dorinde verder loopt, krijgt ze een idee. Dat idee wordt een vurige wens. Als ze net zo klein zou zijn als meneer Pauw, dan konden ze samen dansen. Als je iets maar graag genoeg wilt, dan kun je dat ook echt laten gebeuren. Dorinde, nog maar net gewend aan haar kleine voetjes, kijkt verbaasd in het rond in het dorp waar ze zich plotseling bevindt. En waar rempel, daar is de pauw weer. Meneer Pauw, de grote danser, die helemaal niet bang is van de kleine Dorinde. Samen met meneer Pauw oefent Dorinde alle stapjes. Meneer Pauw doet keurig alles voor. Het gaat bijna vanzelf.
Nooit heeft meneer Pauw zo'n snelle leerling gehad. Maar aan de betovering komt een einde. Zoals dat nu eenmaal gaat met betoveringen. Aan de bosrand zijn Floor, Merel en Lisanne nog steeds aan het dansen. En Dorinde. Als je weet waar je zoeken moet, dan kun je elke dag aan de bosrand niet drie, maar vier meisjes zien dansen.